Oh nee, de prins is ook gevangen. Hoe zou een giraf klinken? Mm. Maakt niet uit. Maar die roept de goede vee en zij verbreekt de vloek. Wat ik ooit heb gezien. Heb jij een betoverd bos gezien? Wacht, wat? Ja, zeker. Is dat wel een goed idee? Eens moeten ze het horen. Zullen we straks een sneeuwbal? Als ze kunnen. Een diep betoverd bos. Maar het ging niet om een betovering door een boze heks of een vergeten vee. Een aarde. Zij hadden geen magische krachten. Ze maakten alleen gebruik van wat het bos hen te bieden had. Luopa, koning Runaard, een grote dam voor hen om hun wateren te beheersen. Het was een... Ik was zo trots dat ik wat ons te wachten stond. Ze vielen ons aan. Blijf wachten maar. Het wekte de woede van de geesten. En ze keerden hun magie tegen ons allen. Toen hoorde ik een stem. Men zegt dat de geesten toen verdwenen. Dus als koning van Arendelle. Wow, wat gebeurde er met die geesten? Hoe is het nu in het bos? Dat weet ik niet. Die mist. En we moeten beseffen dat dat erg gevaarlijk voor ons kan zijn. En zeg nu maar welterusten, Dick. Tep. Waarom vielen de Noordtuldra ons aan eigenlijk? Wie doet dat nou na zo'n cadeau? Toen ik klein was, zong mijn moeder vaak een liedje. Wil je het voor ons zingen, alsjeblieft? Oké. Lekker knus. Van hier stroomt een oude. Het was rust in haar stroom. Schuilt het antwoord op de vraag van jou. Je zingt voor u haar kandelaar. Je kunt je geniet je van de nieuwe permafrost, Olaf? Het is... Zeg je? Vergeef me, maar met de jaren word ik poëtischer. Vertel, jij bent al oud en weet dus alles. Nee, dan worstel je dus niet met grote vragen. Zo bedoel ik het niet. Ik maak me geen zon. Ja, het wordt na de zomer weer kouder. En je wordt vanzelf... En mijn blaadje wordt steeds bruiner en strakker. Dus hou ik me vast aan wat blijft zoals het was. Dat we vrienden voor het leven zijn. Deze muur van steen is een fenomeen. Die ben jij. Het blad waait dan. Ja, maar ik ben slecht in plannen van dingen. Met kandelaars en rozen en ringen. Bij haar ben, dat blijft altijd zo. Ook al snap ik jou beter dan nooit. Zeg, ik reken vandaag op jou. Ik hoop echt dat er niets veranderen zal. En nu het goed gaat, dat het dan. Tweede ronde, de meisjes tegen de jongen. Oké, ben er klaar voor. We kunnen. Ah! Olaf zou niet zomaar van vorm mogen veranderen. Maak niet uit, dit wordt een ei. Begin maar. Kom, gebruik je lichaam. Niets. Lucht. Vingers. Oeh,
Ben je oké? Ach, gewoon moe. Wel triest, hè? Ja, ik ben ook moe. Ik moet zo van... Ik praat graag met die stenen over mijn kindertijd en zo. Beginnen jullie maar vast... Ze gedroeg zich als Elsa. Dat laatste woord maakte er van streek. Wat wilde? Ik ga even bij haar kijken. Ik... Bedankt, schat. Hou van je. Ja. Er is iets mis. Met jou? Nee, met jou. Je draagt moeder. Dat is gewoon zo. Nee, dat is het niet. Oh, wat is er dan? Nee, me. Je doet het geweldig. Oh, Elsa. Wanneer ga jij jezelf eens... Ik weet wat jij nodig hebt. Kom eens, kom hier. Wat? Zoals mama zei, lekker knus op een kluit. In het noorden, ver van hier, stroom. Oké, dat is dus echt niet het antwoord dat ik verwachtte. Wacht, het betoverd bos? Maar volgens mij meent degene die me roept het goed. Hoe kun je dat nou zeggen? Kijk naar ons koning. Oh nee, wat nu weer? De trollen? Christo! Oh. We hebben je gemist! Bij boze magische geesten moet je niet bang zijn aangelegd. Waarom zijn ze nog boos? Wat heet... Er is een onrecht dat eist te worden rechtgezet. Arendelle is in gevaar. Geen toekomst? Als er geen toekomst te zien is, dan zul je moeten doen. Je wagen lenen en Sven? Ik weet niet of ik dat was een goed idee. Jij gaat zeker niet alleen. Anna, nee, ik heb twee. Ik ook. Ik rij. Ik haal de hapjes! Ik zal op je volk passen. Hou ze alstublieft. Als krachten te groot waren voor deze wereld, nu moeten we hopen dat ze groot genoeg zijn. Hier een leuk weetje horen. Oké. Wist je dat water geheugen heeft? Echt waar? Wist je dat gorilla's boeren als ze blij zijn? Wist je dat we 4 miljoen keer per dag knipperen? Wist je dat koalaberen blok... Ze slapen allebei. Dus... Anna? Anna, weet je nog dat we onze eerste trip maakten en ik zei je moet wel gek zijn? Niet gek, duidelijk. Maar naïef. Niet naïef, maar... God, nee, je bent geen foute keus. En niet gek. Ik bedoelde alleen... Christophe, stop, alsjeblieft. God. Wow.
fjord. Oh, er gaat niks gebeuren met Arendel, Anna. Het komt goed. Kom hier. Voor het geval we hier niet wegkomen. Wacht, wat? Denk je dat we hier niet meer wegkomen? Nee, nee, ik bedoel, nee. Nee, geen commentaar nu. Sven? Samantha? Op een dag is dit echt klaar in taal. Want als ik volwassen ben, in de angsten en niks meer, dan zie ik, dit is niet slecht, maar goed, neem me niet kwalijk. Bedreigt u. Heb je dat gezien? Natuurlijk zag ik dat. Nou, dat was een ijskoude entree. Je geboren met toverkrachten, eentje geboren zonder krachten. Hun liefde voor sneeuwpoppen, huh? Oneindig. Anna, deko! Lacht! Een magische kracht stroomt door mijn kristallen. Huh? Ik leef. Mijn eenzame ijsverlies. Mijn eenzame... Maar zo'n dood weer. Oh, en door Elsa ontwaakt de magische geesten die ons uit het koninkrijk trekken. Een wel toverkracht schenken. Misschien wel om die fouten van jullie goed te maken. Mijn mensen zijn onschuldig. Zou ik dat moeten begrijpen? Water heeft geheugen. Voor Elsa. Jij bent niet verantwoordelijk voor hun keuzes, Elsa. Nee, maar ze zijn wel dood. Stop.
spijt me. Ik begrijp het niet. Grootvader. We gaan. Grootvader? Agi geeft mensen te veel macht. Het geeft ze gezag. Het zet ze aan tot een... is voor iedereen. Heeft een brug twee kanten. En onze moeder had twee dochters. We hebben dit samen gedaan. Je ziet er anders uit. Heb je haar geknipt of zoiets? Of zo. Zullen we een sneeuwpop maken? Wat? Gelukkig heeft water een geheugen. Toch, hè? Of ga je van ons in levensgevaar brengen soms een gewoonte maken? Ik hou van je met hart en ziel. Wil je met me trouwen? Oh. Ik presenteer haar de majesteit. Oh, hallo. Hi. Sven, wat zie je? Christophe. Oh, hebben jullie je zo opgedoft voor... Hints vrijdagavond, wees op tijd. En geen zorgen, in Arendelle gaat het prima. Ben je zover?